De winnaars van de giveaway worden ook vandaag bekendgemaakt. Heb ik nog iemand dit als hij zijn regels heeft? Yummy! Smeltonneke! Ik ga het badkamerkastje opruimen. Goedemorgen iedereen en welkom bij weer een nieuwe vlog. Hey. Wij zijn net wakker. Het is een beetje vroeger als andere dagen. Oh. Nu zijn we dat zo gewoon, hè? Uitslapen. Je ziet het misschien aan ons. Ja, aan mij toch. We zijn nu ontbijtje aan het eten. Ons laatste ontbijtje hier. We hebben weer eitjes en spek. Yummy, smakelijk. En make-up. En make-up hebben we ook, ja. Voor Samme. De winnaars van de giveaway worden ook vandaag bekendgemaakt. Dus kijk in de beschrijving onder de video. Daar staan de twee winnaars. De winnaar van pakket 1 en de winnaar van pakket 2. Dank jullie wel allemaal om mee te doen. En jullie hadden ook gestemd dat ik meer giveaways zou doen met dingen die ik weg wil gooien ofzo. Ook al zijn die een klein beetje gebruikt. Dus dat ga ik ook doen. Dus er komen meer giveaways aan. Oké, we zijn weg. Ik zal je nog eens één keer alles laten zien. Alles is nu leeg. Het bad. En de pompenbak. En ons bedje. En een mooi uitzicht. En het ding aan de muur. Bye bye, kacheltje. I'm leaving. En Sam. Nee, ik ga wel mee, hè. Ja, maar ik blijf hier, hè. Ah, oké. Grapje. Dag, hot up. En wc. En keukentje. Oh. Het was fijn om hier te zijn. Alrighty, hier verlaten we dan ons mooie huis. Midden van de natuur. Het was fijn, hè? Heel leuk, echt super. Ja, het was echt heel fijn. En nu op naar Hasselt en naar de katjes. Woehoe! Dag, huisje! En we zijn vertrokken. Het is een uurtje en 20 minuten rijden maar tot Hasselt. Dus dat is echt, dat is eigenlijk echt niks, hè. Dat is echt wel dichtbij eigenlijk. En toch heb je zo het gevoel alsof je helemaal ergens anders bent. Het ziet er ook zo, ja. Inderdaad, ja, dat is echt hem, hè. Dat is wel wat anders, hè. Jij thuis! Ja, jij wel precies, hè, Milkos? Iemand stinkt heel erg naar de kaka. En het is Milky. Ik zie kak aan je poepje hangen. Zullen we drek eens opvegen, hè, schat? Ja, hè? Hey, en waar is de schelen? Waar is mijn vriend? Hey! Hey, oh, jij gaat lopen. Mama gaat even naar het wc, ja. Mama voelt er niet zo goed. Blok. Oh, ik voel me zo misselijk. Ik denk ook nog altijd van mijn regels. Wat kijk, Shannon. Shelly.
Charlie, wie is dat? Is dat papa? Milky! Ik heb wel kaka van Milky zijn poep moeten knippen. Ja. En Milky, kaka, hè? Ja. Ik denk dat hij diarree had of zo. Hé, Milks? Ja, dank je. Shellyke! Wef! Kom eens hier. Knakkepukke. En onze kerstboom staat er nog. Hoeveelste zijn we er? 13e. 12e. Nou, dat is toch wel nog eigenlijk, hè? Hoe? Wow. Nu? Ja, vorig jaar heb ik mijne tot eind februari, denk ik, laten staan. Oh ja, mijn pittenkussen is klaar. Mijn pittenkussen! Oh, maar ik voel me echt slecht, hè. Zo veel pijn in mijn buik en in mijn rug. Hé! Hey. Amai, iemand is hevig daar, hè. Voilà, doet nog iemand dit als hij zijn regels heeft? Oh, dat doet zo goed, hè. Zo pitten kussen dan. Milky. Hey, jij hebt me wel gemist, denk ik. Hè. Wat heb ik gehoord? Hè? Durfde je niet te komen als Patrick hier was? Moest je verstoppen? Oké, doei. Hey! Hey! Wat is Muffin allemaal aan het doen? Is Muffin zo hevig? Zijt je naar Muffin aan het kijken? Ja, en zijt jij moe? Je ogen vallen toe. Ik ga heel even een dutje doen, want ik voel me echt niet goed. En ik heb over een uur en half afgesproken met Sarah en Louisa en Celine. Dus ik hoop dat ik me zelfs beter voel. Maar ik ben zo misselijk als iets. En mijn buik doet zoveel pijn. Dus ik ga even proberen te slapen. Ik ben in Hasselt. Hallo. Hey. Hallo. Hey. Nou, we hebben net ons eten gekregen. Ik ga voor een broodje huis, op Celine tomatensoep. Ja. En de Pew Pew Girls eten nog niks. Want die hebben net nog gegeten. Dus. Yummy. Frituurhapjes. Ik ben terug thuis. Het was echt heel leuk geweest met Sarah en Louisa. Heel gezellig. Ik voel me ook wel al een beetje beter. Niet echt heel veel. Maar het gaat wel. Hier is Schmeldon. Schmeltonneke. Schmeltonneke. You're so cute. You're so cute. Oké. Ik vind het niet leuk. Die denkt... Mens, laat me toch eens rustig liggen en slapen, hè. Ik ben ook nog maar net thuis, hè. Je zou liever terug willen dat ik naar dingen ga, hè. Naar Hoefalize. Geef maar toe. Denk dat echt. Ondertussen heb ik een paar spulletjes van kerstmis ook al opgeruimd. Want de kerstboom staat er nog, zoals jullie zien. En... ja, ik denk dat het tijd wordt dat ik deze eens afbreek. En trouwens, ik had veel vragen gekregen over mijn nieuwe tassen. Ik zal ze even erbij halen. Dan kan ik zeggen van waar ze zijn. Want, mijn pittenkussen is klaar. Ik heb nog altijd buikpijn. En ik neem zo Perdofemina. Maar dan mogen we maar 3 keer per dag nemen blijkbaar. Dus ja. Oké, ik ga mijn tassen laten zien. Deze heb ik gekregen van Sarah en Louisa. En die is van Maison du Monde in Hasselt. En deze en deze heb ik zelf gekocht. En die zijn van...
Ik denk van een nieuw boek. Ik bedoel, de new look. Die zijn alle drie van de new look. Sam is nog bij Nick. Want Sam ging naar Nick vandaag. Terwijl dat Celine en ik gingen eten met de meisjes. Ik weet dat die FIFA hebben gespeeld. Ah ja, wat ik ook nog wou zeggen. Voor degenen die dat nog niet weten. We hebben een Instagram account voor de katjes. Maar dat denk ik dat jullie wel al wisten. Ik zal hier de Instagram dingen zetten. En we hebben ook een Instagram van Talisam TV. Dus wat met YouTube te maken heeft. Maar ook gewoon met Sam en mij. En ik denk dat de katjes daar ook wel eens af en toe zullen verschijnen en zo. En dat is @talisamtv. En dat zal ik ook wel hier schrijven. En sowieso ook onder in de beschrijving. Dus mochten jullie dat willen volgen, dat is heel fijn. Ik geef het gewoon maar mee, omdat ik wel vaker de vraag krijg als we nog meer social media accounts hebben. En we hebben er best wel wat. Dus jullie kunnen ons daar overal volgen. Elke dag meerdere updates. Kijk wie hier is. It's me. It's me, Sammy. Was het leuk? Ja, heel leuk. Wat heb je gedaan? Meeting over toekomstige projecten misschien samen doen. Spannend. En daarna heeft Nick mij afgemaakt in FIFA. Ja? Maar je hebt al keilang niet meer gespeeld, nee. Nee, maar ja. Ik zie je nooit PlayStation spelen. Oefenen, hè? Vroeger deed je dat wel veel. Oefenen, en binnenkort Nick. Pak ik. Oké, dat is gezegd, hè. Staat op de vlog, hè. Ik ben mijn camera vergeten. Paniek! Oh. Keihard hier in het geval. We gaan nu naar Sam zijn mama. Op ziekenbezoek. En ik wil jullie bedanken voor alle lieve woordjes voor Sam zijn mama. Zelfs iemand vandaag, van de vlog van vandaag, die reageerde als alles oké was met Sam zijn mama. En alles is oké. Ze heeft aan haar voeten laten opereren. Dus dat betekent dat ze nog wel, hij moet revalideren, 6 weken niet mag wandelen. Of zo min mogelijk toch, dus zal wel nog even afzien worden. Maar alles gaat goed, hè. Woehoe. Wij zijn thuis. Jee. Hey. Hey. We hadden trouwens nog een vraagje. Ja? Ja, 2 vraagjes. 2? Ja. Oké. Wat vonden jullie van Sam zijn vuurvlagje? En willen jullie meer zo'n Sam vlagjes? Let us know in the comments. Waren dat 2 vragen? Nee. Dat was 1 vraag. Dat was eigenlijk 1 vraag, ja. Oké. Er waren er 2, maar eigenlijk was dat 1. Oké? Ik vond het alvast super. Ja? En de 2e vraag was, willen jullie liever langere vlogs van tussen de 15 en 25 minuten of willen jullie liever rond de 10 minuten? Laat het weten, lange vlogs of kortere vlogs. Dus de kortere zijn rond de 10 minuten. Laat het weten, hè. We willen het weten. Ik ga het badkamerkastje opruimen, want zoals jullie kunnen zien, is er geen plaats voor mij. Dank u, hè. Ja, het is dan op mijn badkamer. Ja, maar dat verdienen. Nu plaats. Is dat ook mijn badkamer. Nee. Ja, ja. Ik maak hem op bij mijn tak, hè. Ja, graag zelfs. Okay. Maar dat moet je naar stopzorgen. Ja, nee, ja, Sam. Ik ga gewoon plaats maken voor mezelf. Ik ga uw spullen hier zetten en ik ga dit tot mijn beschikking nemen. Ja, you wish. Oké, nee, dat mag nog net niet. Maar ik ga wel meer plaats ergens maken. Ik weet nog niet hoe, but let's do this. Thank you.
tryna be in this. Not tryna be cool. Just tryna be in this. Tell me, are you too? Can you feel where the wind is? Can you feel it through? All of the windows inside this room. Cause I wanna touch you, babe. And I wanna feel you too. I wanna see the sunrise on your scenes, just me and you. Ik heb in de onderste hier de scheerdingen en hier allemaal reserve dingen van Sam. Oei, de watjes komen eruit. Ga ik direct doen. En hier deze kant zijn mijn spullen. Het is nog niet heel ordelijk, maar je kunt veel niet recht zetten. Want dat valt de hele tijd. Als je de schuif open of toe doet. En dan hier zijn Sam zijn spullen. Hier zijn nog gezamenlijke spullen. Voilà. En dit zijn dingen voor tattoos te verzorgen en zonnecrème. Dus dan moet misschien ergens boven in een kast als extras. En dit heb ik echt geen flauw idee wat dat is. Sam? Ja? Wat is dit? Oh. Wat is dat? Dat is een soort verband om op je tattoo te plakken. Ah, toch. Ik dacht dus dat dat maandverband of zo was. Ik dacht, hoe raar is dat maandverband ingepakt? Nee, dat is een soort pamperke voor je tattoo. Ah, een soort pamperke voor de tattoo? Het eind dat eruit komt nog op te doen. Ah, oké. Okay. Kunnen we de tattoo spullen? Wat? Ik ben niet net wel uit geweest. Gepakt. Oeps. Haha, best dit. Kunnen we de tattoo spullen en de zonnecrème boven in een kast ergens zetten? Ja, dat kan. Gaat dat? Die? Ja. Ik zal het nog eens uitleggen aan u hoe ik alles heb gedaan. Ja, graag. De kerstslafjes mogen ook gaan. Bye bye kerstslafjes. Maar de kerstboom zal voor morgenavond laat of zondagmiddag. Ik weet niet wanneer we kunnen zijn om die af te breken. Want het is al... Ja, het is 10:45 en ik wil toch nog 5 minuten in de zetel gaan zitten, denk ik. Dus dat zal voor dan zijn, want we hebben nu de schuif al gedaan. Ja, ik ga nog een rijstkoek eten. Met... Oh! Daar gaat mijn rijstkoek in de pompenbak. Mooi, mooi. Want ik heb echt vandaag amper iets gegeten. Omdat ik mij nog altijd niet zo goed voel. Allee, amper iets is ook weer veel, zeg. Maar minder dan ik normaal eet. En ja, we gaan ook de vlog hier afsluiten. Hè. Mooie afsluiting. Ik verslikte mij, ik ooit zeggen. Ik verslikte mij, ik weet niet meer wat ik ooit zeggen. Ja. Wij zien jullie morgen weer. Hopelijk vonden jullie het een leuke vlog. Dus zeker thumbs up. En tot morgen. Morgen.